Hey, yo kijkers van Shadow Games 23. Ik ben Ronald en vandaag ben ik hier samen met Jelle en met Ivo, helemaal daar zo. Hallo. En wel jongens, wat doen wij hier? De zelf samengestelde modpack Vidwini. Ja, dit is een zelf samengesteld modpack genaamd Vidwini. Er zitten ongeveer 70 mods hierin. En Ivo, is dit open voor download? Nog niet. Ivo veranderde zojuist in een varkentje. En ik heb honger. Bacon. Bacon. Ja. Goed zo. En maar Ivo, we kunnen de hoeden niet gebruiken. Nee, dan moet je hoeden verzamelen. Oh, dus je moet eerst een mop van die dat draagt killen. Ja. Oh, oké. Okay. En ik heb werkelijk geen idee wat het allemaal is. Ik weet ook niet wat voor mods er allemaal in zitten. Ik ga het ook allemaal niet aan jullie vertellen. Het is gewoon allemaal zoals het is. Maar Ivo, is dat nou open voor download of niet? Nog niet. Het komt open voor download uiteindelijk. Als ik weet dat ik alle mod permissions heb. Ja, precies. Maar goed, het is survival en ja, we gaan maar gewoon eens beginnen en we zien verder wel in de serie wat er allemaal gaat gebeuren. De ene keer zal het met Jelle zijn, de andere keer met Ivo, de andere keer alleen ik of nou ja, wij drie zullen de primary lui zijn, toch jongens? Ja, en dan zou Joran bijvoorbeeld nog bij kunnen komen. Ja, oké, maar wij doen het meest, zeg maar. Ja. Maar goed, eens even kijken, wat gaat iedereen doen? Ik ga bezig om tools te maken. Is goed. Ik ga ja, food maken of killen of want zo. Ik zou jullie vertellen, tools maken is hierbij kun je ook nog op andere manieren. En er zijn meestal ook veel sterkere tools. Dus dat is wel interessant om te weten, denk ik. Is goed, ik vind het prima. Ik ga gewoon een basic stone sword maken en ik ga animals killen. En ik ga een plek zoeken om te wonen, oké? Is goed. Oké. Ik hou me wel bezig met Minecraft basics. En jullie doen maar gewoon van die fancy modmeuk. Want ik heb echt werkelijk geen idee wat voor mods er allemaal in zitten. En kijk, hier is het uranium. Uranium? Ja, hier uranium. Kan ik dat minen? Ja, dat kan je minen. Maar dat kan pas meer met de iron voor hebben. Nee, ja, niet iron. Doen dan dat sloopje. Oké. Okay. Wat is entropy shard? Dat is voor towncraft. Magie. Oké. Okay. Kijk, ik ga even dit doen. Kijk, dit ga ik even. Oké. Okay. Zo. Jee, kijk jongens wat ik nu word. Jij nu Ivo, wat? Oh god, Ivo, jouw loot ligt hier nog. Ja. Wat ben jij? TP maar aan mij. Kijk, hi. Het moet nog aan. Zet het nog even aan, snel. Wat? Mijn stuff. Zeg, hallo, waarom ben jij, Wat? Nee. Wie is nou de echte? Ik ben de echte. Ik ben de echte. Ik ben de kill iedereen, Dit is een geniaal mod iets. Nee, ga op binnenkunnen, snel. Bacon. Nee, de beker gaat zwemmen. Nee, oh, ja. Laat de beker met rust, snel. Ronald. Beker is gewapend. Met een blokhaakjes kun je jezelf veranderen, kun je schaap worden als je ooit schaap hebt gekild. Kom op, man. Ik kom een stuf terug. Oh, oké. Okay. Oh, nee, hey. Als hij mij killed kreeg niemand zijn stuf terug. Ik kan nu boefje 6 en schaap zijn. Ik kan boefje 6 en iets varken. Ja, ik ben dat. Maar ik probeer Ronald. knor. Ronald. Wie is nu boefje 6? Ik hè. Ga ik zo snel even niet veranderen. Kijk, nu ben ik boef. Mannen! Niemand zal dit ooit merken. Oké, iedereen wordt weer even origineel. Ja, nee. Ja, hoe word je ook weer origineel dan? En met de blokhaakjes. Hoe word je ook weer origineel dan? Blokhaakjes. Blokhaakje, kun je kiezen wat je kunt worden. Je kunt schapen als worden als je er ooit in hebt gekild. Oké. Okay. Ik word donut. Oké. Okay, hallo. Oh wacht, nu ben ik Ivo. Wat? Oké, okay, maar mag ik mijn stuff naar terug? Ja, oh, dat is de real Ivo. Ah, dat heb ik dus nodig voor die afstand. Real pogger. Dat is veel meer stuff dan dat ik had. Dat boeit niet. Ik heb dit. Okay. Waar ben je? Te bijna. Ik ga eten verzamelen. Okay. We gaan jagen. Zand? Ja, ik heb zand wel nodig. En flint, ja. Goed, maar goed. Wat zal er allemaal gebeuren in deze serie, jongens? Leg eens uit. Heel veel. Ja, gewoon echt heel veel. Ja, zullen huis gaan bouwen en ja, dit is een soort van ticket achter iets. Alleen dan nog meer hardcore shit, of niet? Advanced nog. En geüpdate. Ja. Ook geüpdate, ja. Okay. Jelle. Sjoe. Oh god, nu is hij voor mij. Nee, ik ben jou niet. Oh, echt die plug-in. Oh mijn god, jongens.
Oh, kill it. Kill it. Yes. Hoe kan ik een hoed opdoen, jongens? Met H. Heb je iets gekild met een hoed? Ja. Ik heb een hoed op. Welke hoed? Oh god, nee, dan word ik een fucking schaap. Ik wil dat worden. Oh Jelle, trouwens, volgens mij heb ik nog een pickaxe voor jou. Oké. Chop, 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 chop. Alsjeblieft. Chop, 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 chop. Hey jongens, Twilight Forest zit hier ook in, dus dat zal extra epic gaan worden. Ja. Oh ja. God, nee, dan word ik een schaap. Ivo, die plug-in is vervelend. What the fuck, ik heb een hand als een schaap, wat? Kijk nou, ik heb een hand als een schaap, man. Dit is te random. Gewoon dat helemaal naar pand gaan. Ja. Het is een niet makkelijke manier om diamonds te krijgen. Je hebt in ieder geval één diamond nodig voor Twilight Forest. Ja. Ja, er zijn wel wat makkelijke manieren. En mijn zwaard is gewoon kapot op al die kutbichtjes. Ja, ik zag al een scrapbox of zo en een compressed coal of zo, coal chunk meuk. Ik leg het allemaal nog wel uit. Maar ik ben een soort van lerende wezen, dus hopelijk aan het eind van deze serie snap ik het een beetje. Een beetje. Bro. En is ons doel, jongens, om alle bosses van Twilight Forest te verslaan of wat? We kunnen meerdere doelen hebben. De Hydra. Ja, je kunt heel veel doelen gewoon hebben, dus ja. Oké, goed. Je kunt zelf kiezen, wat mij betreft. Goed. Ik heb Sakura planks. Wat? Oké, maar jongens, wat is de beste plek voor een huis? Zeg eens even. Ja, maar planes zijn meestal best gewoon vanwege... Overzichtelijk. Ja. Oké, planes, doe dat. Ik heb al wat eten. Niet echt major veel, maar... Kom er maar in. Ik ben hier heel gespreid. Op het platteland. Op het platteland. Hé jongens, het is een soort van liked-based serie. Voorlopig in ieder geval tot 5 afleveringen of zo. Dus als we gewoon 20 likes halen onder iedere aflevering. Nou, laat het rustig doen. 15 likes tot en met aflevering 5. Dan blijft deze serie doorgaan. Halen we het niet, dan weet ik dus dat het niet echt populair is. Maar ik denk wel dat dit... episch zal zijn. Wat is dit? Ik heb barley seeds, similar to wheat, it grows in the wild. Wat? Ja, je kunt gewoon random wheat vinden. Wow. En dan kun je gewoon in het wild groeien. Hey Ron, ik heb een bloesemboom sapling. Jeetje, cool! Jongens, ik wil eigenlijk als huis willen zo'n fucking grote boom hebben. Dat kan ook. Dat zou echt cool zijn, zullen we dat doen? Ik vind het goed. Ja, maar we moeten wel eerst even vinden. Oké, waar spawnen die dingen? Oh god, dan word ik weer een schaap, hoor. Die dingen spawnen, ja, normaal. Oh god. Jee, ik ben een spin geworden. Ja toch? Oh god, dat is een brainy zombie. Oh mijn god, ik ga een kip killen met een nar-ding. Nee. Oh mijn god, dit ga ik worden, Jelle. Jee, het unlocked, die matabase. Ronald, Ivo, ik ben een hersenzombie. God. Jelle, weet je wat ik nu ben? Nou? When I grow up... Squid! Oh, ik wil ook ja, squid worden. Ik heb nog een head, de icicorn. Oh god, een slime, jee man. Oh god, ga ik een slime worden. Oh god, kills het. Nee! Nee! Ja. Nee, te veel slimes! Stop! Oh god, dat gaat helemaal de verkeerde kant. Nee! Man, deze spirit. Ik heb hulp nodig hier! Help! Please! Gaat het lekker? God, nee. Ik word hier gereept door 100.000 spinnen en alles. Oh god, een mini zombie! Een spin met een ga weg, jee! Ga weg, nee! Schis. Oh god, kippen hier! Oh god, dat is toch het unlocked, TARDIS. Kom maar, hoeren hier. Jelle heb je een TARDIS. Ik ben een slime, jongens. Ja, ik heb een... God. Scheer je weg, schorrie morgen, dan word ik een zombie. Ik heb zojuist de pickaxe gemaakt met advanced toolcrafting. Ja, oké, okay, ja, ik heb een pompoen. Oké. Okay. Ik heb een TARDIS op mijn hoofd, maar goed. Dat is gewoon epic, Jelle. Ja, dat is gewoon Dr. Wootastisch. Ja, Dr. Woopie. Wat heeft die zombie voor hoed in godsnaam? Oh, dit is die fancy hoed die Jelle heeft. Of die Jelle had toen. Echt? Ja. Jee, towering pillar heads. Wat heb jij nou op van denk ik uit creepers hier? Oh mijn jezus.
Nou, we hebben welke tot gaat de string. Oh mijn jezus, wat? Wat doe je gek? Was jij daar? Dat was een zombie. Nee, dat was ik. En nou ben ik jou. Oh. Oké, okay, ga hem al geassrip worden. Oké, hi. Nou ben je spin. Wat jezelf weer. Oké, wacht even. Jelle. Hey, Gronal. Ja, hi. Oh god, je transformeert zo ineens van... Geweldig. Er zit een heerlijk geluid bij. Ja, er zit zo'n heerlijk krakend geluid. Kijk, Jelle. Ja, je bent een squid. Maar rol. Let op. Ik kan ook een angry zombie zijn. Wow, dat ziet er... Oh, ik ga die gewoon de politie dingen op zijn kop. Nee, goed, kom, we gaan naar huis zoeken. Kijk, ik ben er bij mijn natural habitat. Oh, ik ga er ook één van die één keer. Dan loop ik een squid worden. Gaan we een squid avontuur beleven. Oh mijn god. Wat ben jij? Dat is een spin ding. Wat? Nee. Ja, dan verander ik. Dit moeten we echt niet doen, net. Dit gaat echt totaal de verkeerde kant op. Maar hoe noem jij... Wat? Oh, god, wat? Oh. Ik ben die squid die rolt huppelt trouwens. Ja. Wat is dit, een bijenkorf? Wat is dit? Oh. Ja, bijen heb je ook in. Kijk uit, zombies. Is best hier een towering pillar of heads, maar goed. Oh god, en dan word ik een zombie. Dat wil ik niet zijn. Jongens, kunnen jullie even een huis zoeken? Ja, ik ben bezig. Alleen als Jelle steeds komt en die killt me, dan kan ik gewoon een onschuldige land inktvis ben. Kan ik niks doen. En ik glitch hier helemaal de grond in. Ja, er komen allemaal mobs op me af. Ik ga nou goed. Oh god, ja. Ik heb wist dat. Wat? What the fuck? Kill me! Dat is niet angry. Jezus. Oh mijn jezus. Explosive damage staat niet uit. Dus Goed. Oh mijn god, wat is dit Minecraft hardcore parcours moeilijk? Nee, oh god, die gast probeert mij dood te schieten hier, ga weg. Nee. Oh god, er komt een zombie aan, wat nee. Dot nog op. Dit is echt random. Oppakken. Oh, nu ben ik een Squidward zombie, wat? Ik probeer hier te hardcore parcouren. Oh mijn jezus. Ik kom allemaal oors tegen een saplings of zo. Ik heb werkelijk geen idee. Oh god, die kerel schiet op mij. Oh god. Hé, hey, Ronald, ik zie jou. Oh god. Wat ben jij dan? Wat ben jij voor iets? Ik ben villager zombie. Ja, maar een grote ding op je hoofd. Oh god, wat is er nou? Dikke chunk arrow hier. Jongens. Ronald is constant erop. Ja, wat moet je nou steeds hiervoor? Ik heb een troep van 5 zombies. Kijk uit, jullie niet verder lopen. Je sodemiet in de wereld uit. Moeten we oplopen? Oh god. Wegwezen, rennen. Nee, de inkt is van aangevallen. Rennen. Dat was de meukje. Kijk, je wilt hier niet naar beneden vallen, dan don je de wereld uit. Dikke chunk error door die mod en alles. Oh god, villager zombie, ga weg. En een spin achter me aan. Ga weg. Ik haat jullie. Dat vind ik net weer een wat minder leuke kant van zombies. Moet je kijken, hè, dikke chunk. Wat is er, een panda? Je hebt ook kill die met die panda hoed. Dat wil ik wel. Maar we zitten met... Ik slobber voor mijn leven. Oh mijn god, het is onmogelijk. Oh mijn god, er is nog een dikke chunk error hier. Nee, ik ben ingesloten. Nou, dit zal wel geen chunk error zijn, nee. Oh god, ik ben in de dood hier. Nou. Oh god, de sodium die van alles. Ik moet eten, jongens, het spijt me. Ik moet dit doen. Ik heb weer health regen nodig. Panda zombie is daar. Oh nog. Mijn jezus. Weg, die hele troep die ik achter me aan heb. Jelle. Kill die panda, Ivo. Kill die panda met de pickaxe. Oké, nou, ik heb weer health regen en sprint. Dus nu kan de inktvis weer lekker doorslobberen. Ik hou de ander wel even bezig. Oh, ga ooit eens beginnen. Dit is master. Huppakee, inktvis gaat leap of faith doen. Wat? Oh mijn jezus, visite! Ga weg! Stel je weg! Nee! Ik vind het een half hartje, nee! Kom op, slommig tegen die muur op. Nee! Oh nee! Oh nee! Pasje op zo. Nee, ik ben weer terug bij af, jongens. Wij zijn daar ook nog, hè? Oké. Ivo, kijk nou even erachter aan, what the fuck? Dat bedoel ik dus. Wat is dit? Oeps. Dit is gewoon slecht. Nee.
Oh god. Hoe kan dit, Ivo? Pasje. Dat weet ik niet. Het zijn er gewoon wel veel te veel. Nou, ik ga ondertussen op zoek naar... Oh, mapcreeping staat ook aan. Dat doe ik ook maar. Ik hoor ineens een explosie hier. Ja, mapcreeping staat aan. Nog wat. Nog wat, hou je van bij die... Oeh. Koeien. Ik wil die hoed. Hij wants the hats, oké. Deze heeft op het chest daar op je hoofd. Oh mijn god, jezus, ga weg. Oh, dit is niet normaal, 100.000 zombies. Denk maar dat we maar even een dag moeten maken. Het is al bijna weer een dag, dus ja. Oh, gelukkig maar. De inktvis zwemt ook nog sneller dan normaal, hè, weet je dat? Hey. Het on chest. Nou, ik heb 3, 4. Ik zou geen pirate speak activeren, kom op zeg. Problemen. God. Jelle, ren maar gewoon kaart weg. Oké, okay, dan komt er hier weg. Ga weg, je godsamse kleurs denk. Ga weg. Ik weet niet eens meer waar ik ben. Wegwezen. Zombies. In ieder geval, als je een inktvis en kleding die zombies die slaapt en ik die inktvis. Help me, nee. Die dat een kleding kutgeval. Maak hem tak, nee. Ik wil gewoon alleen maar hoedje. Wat een kleine ding. Waar is ons oude ding? Waarom kan de inktvis geen hoed op doen? This pig moet ik killen. Die moet ik gewoon. Nee, spin. Nee, doe het niet, spin. Nee, Ronald! Wat? Ik moet die hoed hebben. Welke hoed? Waar heb je het over? Beenhoed. Welke hoed? Ik weet niet waar je het over hebt. Drizinex. Beenhoed, waar is die nou? Drizinex. Nou, die net een varken met zijn beenhoed. Ik wil helemaal niks hier. Een beenmasker. Dan is die gevlucht. Hierach. Niet voor mezelf weer worden, hè? Ja, dat ben ik eigenlijk. Ook voor mezelf. Oké, laten we maar ergens een plek vinden. Ik ben onderweg. Ik ben nu mezelf weer. Ja, ik heb het. Ronald, ik heb het beenmasker. Wat, laat zien. Nee toch, dat wil ik. Geef. Ga daar in. Riepen. Ga bij hem. Dat heeft geen nut, Ronald. Ronald, kill deze. Heeft een leuk watervalletje. Die wil ik hebben. Geef me de muts. Het is gewoon... Oh mijn jezus. Wat's op? Nee, die kutkriever heeft die big de lucht in geblazen. God, nu heeft hij een hoed. Oké, okay, ik heb een vastje, ik heb het beenmasker, ik heb een chest, ik heb redstone en de TARDIS. Ik doe de chest wel op. Ik heb wel een panda ding. Ik heb de towering pillar. Panda. Towering pillar. Ik heb geen idee waar we zijn, want ik ben nog helemaal niet... Nou, ik ben weer gespawn. Ja, oké. Okay. Ik ga die kant op. Ik heb geen idee. Ik neem de stuff af mee. Ja, is goed. Daar zie ik rubberbomen. Rubber? Ja, rubber. Wauw, dit is echt ook het meest... Ik heb gewoon nou alweer keelpijn, hè, van die... Van dat geschreeuw. Ja. Nee, ja, er waren 100.000 zombies. Nee, maar gewoon, ik wist kun je wonnen, en dat is fantastisch. Ja, hè. Ik zie hier een squid met een Steve-hoofd op zijn hoofd. Wat? Daar bedoel ik. Jezus. Ik ga even met je mee, Ronald. Oeh, warberries. Ik zal wel even zo'n tree tap maken. Ik weet nog wel hoe dat moet. Goed zo. Maar we zoeken dus zo'n enorm groot boomding. Dat het makkelijk is als huis. Oh, desert. Oeh. Daar kunnen we loot in vinden, hè? Zo was het. Ja, I be through the desert on a horse with no name. It feels good to be out of the rain. And in sticky desert, situation. You don't remember your name. Ik weet niet hoe het verder gaat. La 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 la. Laat ik maar. Dat van de mensen heeft geen. Oh, Ronald, ik heb blackberries. Jam. En rubberboom. Jee, ik heb een boom gevonden. Die was een gigantisch ding. Alleen nou is de vraag hoe we naar boven gaan komen.
Nou, van binnen. Zit er een laten we ons huis maar dichtbij het aanval maken. Dat is wel een mooi ding. Ja, op een goede de binnenhand. Ja. Nou, ik ben beter met die rubber. Oh, oké. Okay. Nou, ga ik me in die boom graven dan, denk ik. Als jij daarmee begint. Dan ga ik even voor. Godsamme, ding is niet hol van binnen. Nee, dat klopt. Die dingen zijn ook niet hol. Redwood bark. Waarom kan ik niks van krijgen? Ik wil gewoon normaal hout! Godsamme. Oh, dat zijn die redwood trees. Ja. God. Die zijn volgens mij ook weer veranderd ofzo. Schaap, kom hier. Een leuk skeleton meuk ding op je hoofd. Of wat de fuck het ook maar zijn. Jee, ik heb een nieuwe hoed ontlakt. Okay, ik heb ook twee van die sapling dingetjes, dus ja. Goed. Nou, ik heb zo'n vaag vliegend eiland gevonden. Zo'n eiland, wat heb je daar nou mee? Een vaag vliegend eiland met dat rare gelatine meuk. Wat? Ik waar? Hier waar ik nu ben. Oké, Ivo is hier. Ik moet dat zien. Kunnen we er wel heen proberen te komen? Waar was dat? Waar? Ja. Oh, hier. Daar wil ik op wonen! Pas op, Ravine. Wat? Ja, waarom niet? Ik moet het even bezichtigen, het spijt me hiervan. Oh, water! Dit is echt gewoon kotsmisselijk, maar goed. Ja, het is een beetje vaag. Beetje heel erg, kijk, ja. Ronald, kijk, dit is ook springsteen, hè? Wat? Kijk, springsteen. Jee, mannen! Nee, ik weet niet meer hoe we hier nou uit gaan komen. Hoe je eruit gekomen? Ik neem nou wat van dat spul. Like this! Neem dat spul mee. Nee, ik ga de Ivo tp'en. Ik zet even in een kleine mine. Kom er maar uit. Ik moet scobble hebben, dus ja. Die moet ik hebben. Nou, ik ga trouwens de schapen uitmoren hier. Die heeft een steampunk hoed. Oké, goed. Jee, de stramp. Chop. Nou, ik ga een klein huis voor ons uit mijnen hier. Doe dat maar. Het is ook zo'n lekker geluid als je dit mijnt, hè. Wat neemt dat? Die boom is ook helemaal van gelatine gemaakt, hè, Ronald? Kun je dat gewoon niet opeten of zo? Ik weet niet. Probeer het, gelatine, yummy. Volgens mij moet je koken of zo. Zoek het op. Ik wil gelatine eten. Oh, je kunt er gelatine slime van krijgen. It smells terrible, but if you have nothing else to eat... Dat. Oh god, er is een blauw slime dingetje gespawnd hier. Nee, er is een blauw slime ding gespawnd. Wat? Oh, dit modpack. Oh god. Die dingen zoeken me midden van de wereld af hier. Oh god, ik ben het blauwe slime dingetje geworden. Nee, oh, dat is cool. Ja, dat tp je naar ons. Maar dat komt er zo aan. We leven dit slime beest. Nou, die ex zal zo wel kapot gaan. Ja, daar heb ik al. Maar jongens, ik denk dat we het hiermee gaan laten. Als we 15 likes onder deze video halen, dan zien jullie weer een nieuwe van... wat is dat in godsnaam? Feed the Winnie. Ja, een nieuwe Feed the Winnie aflevering. We gaan sowieso het like-systeem even tot de komende 5 afleveringen doen. Zodat je in ieder geval weet dat ons werk hier gewaardeerd wordt. Dus jongens, bedankt... Wat is dat nu? Maar goed, tot volgende keer. Bedankt voor het kijken. Like die video nog even als je hiervan hebt genoten. Abonneer voor meer Feed the Winnie. En volg me nog even op Twitter, @ShadowGames320. En dan moet ik nog even dit doen. Eens even kijken. Even wachten. Ook nog zelfs die leaves maken, dat plopgeluid. Slimy sapling, yeah. Ronald, we kunnen nou die boom bij onze basis gaan planten. Oké. Wat is dit nou? Ronald. Wat? Wat?
Ik doe niks. Wat, ik zit in mijn huis te mijnen. Rad op. Wat, ik doe niks. Wat doe jij? God, dat ding is zo... Nee! Ben ik een spinnetje, Ivo, met een mutsje op? Geen? Ja, die een beetje past. Haha, ik een spastisch... Nou ja, oh, hoi, je bent spin. Ik kijk weer cool zijn, met die muts op. Oh god, nee! Dan komt Ivo terug voor me, ja. Maar goed, jongens, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En willen jullie nog wat zeggen, jongens? Nee. De surfer wordt banana. Surfer wordt banana. Kijk, Jelle, er groeit iets. Wat? Oh nee, dat ontstaat een... Dat is je broertje, kijk. Oeh, met name, dan word ik wel even deze. Ja, niet waar. Of ik word wel even deze. Wat de fuck. Dat is maar niet ook weer, jongen, wat? Ja. Zijn jullie weer lekker bezig? Ja, kijk, dat kan ik ook, hoor. Oh god. Kijk, kan ik ook. Oh nee. Jelle, ik ga bovenop jou zitten. Middag. Kijk nou, ik ga bovenop jou zitten. Kutje. Chicken. Wat is dit nou? Nee, au. Oké, God. Ivo, gezondheid. Ik denk zo heel droog. Sjoe. Nee, ik ben het. Dit is toch prachtig. Maar goed, tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken. En dan zien we jullie later. Dus ja, later mensen.